Goedemiddag meester, de kapotte IC-Berlijn is juist aangekomen op station Almelo. Aan u is het de taak om deze verder te rijden naar Apeldoorn. Let op, dit is een reconstructie. Een hele fijne rit. Dames en heren, welkom bij een nieuw scenario van Train Simulator. En vandaag rijden we met een bijzondere combinatie, namelijk een kapotte Intercity Berlijn. Het scenario is gemaakt door Gek Idee en is een, een rit van een IC Berlijn nagebouwd die defect is gegaan omdat de locomotief die voor de trein zat, dat was dus de 1746 of de 1765, die hadden ze in Bad Bentheim onder 15 kilovolt Duitse spanning gezet. Dat vond de lok niet zo fijn. Vandaar dat de locomotief een andere locomotief werd gebruikt om die weg te slepen. Die locomotief ging kapot. En vervolgens is dus de trein opgehaald door een derde locomotief en is een geheel naar Amsterdam gesleept. Nou, dit gebeurde midden in de nacht. Nou ja, midden in de nacht. Laat op de avond, 's avonds, uurtje of 1 s'nachts was hier in Amersfoort. Wij rijden de exactzelfde rit, maar dan rijden we de rit overdag, dus 12 uurtjes eerder later. Zodat we in daglicht kunnen rijden. Let op dat het niet weer geheel vastslaat qua controle over de trein. Ja, daar kan ik weinig aan doen, gek idee. Maar goed, wij rijden dus met een ICB-stam met 3 locomotieven maar liefst ervoor. De Castricum, een nummer stadsloze en een stadsloze. Wij staan hier in station Almelo aan de kant. We moeten even wachten tot ons pad vrij is. En we gaan zo vertrekken in de richting van Apeldoorn. En je ziet, we hebben ook maar 1 stop. Alleen station Apeldoorn. Dus we stoppen onderweg nergens. Ik kijk nog heel even naar Gek Idee. Gek Idee, wat is de maximum snelheid van het hele konvooi? Gewoon 130? Ik denk gewoon 130, toch? Met de rem is verder niks mis. Dus we wachten even tot ons seintje veilig toont voordat wij gaan rijden. Baanvaksnelheid. Oké, dus gewoon snelheidsbordjes aanhouden. Prima. ATB komt bij, zijn ze inderdaad geel. Ook zijn de tractie omhoog.
script van DCR zit een, sorry, script van Mark, daar zit een feature in. En dat zorgt ervoor dat de locomotief willekeurig een afwijkende snelheid heeft. Dus elke rit die je rijdt, is de ATB net even anders. Dus soms heb je 2 kilometer afwijking, dus dan mag je 83 rijden voordat de ATB begint te sputteren. Maar soms mag je ook 87 of zelfs 89 rijden. Het verschilt per keer. Nou, het lijkt erop dat we een redelijk goede lok bij ons hebben. Want op 85 begon hij nog niet te sputteren. Nu een veilig zijn, dus we gaan optrekken naar 110. De snelheid van Wierden. Ja, het was nogal wat. Het was nog een bijzonder ritje midden in de nacht. De hoofdreisman van Nederland, die vond het prachtig. De andere helft kon niet meer thuiskomen als ze een foto wilde maken, dus ze hebben niet gedaan. Het was ook midden in de nacht, zoals ik al zei. Dus als je denkt van, hé, dit heb ik gemist, dat klopt. De meeste mensen hebben het gemist, maar er waren een paar mensen waarvan ik achteraf hoorde, oh, het is deze maar één. Blauw net. Train Dude 50, welkom. En als we de bocht uitkomen, mogen we weer trekken naar 130. Zo'n trein met 3 loks ervoor. Op weg naar Amsterdam voor een reparatie. De watergasmeer dus aan de straat Haarlem, Maastricht. Ik weet niet waar we langs heen gingen. In de meest wilde gerucht over. Als je een forse stroomafnemer op hebt, maar waarom een forse stroomafnemer op is niet verplicht volgens mij. Moet ik sowieso rijden, even kijken of je wil. De achterste die, ja, zo zou het kunnen. Zo zou je inderdaad een pak snelheid hebben. Maar even kijken, ik heb het niet. Zo niet. Snelheid is 120. Nee, ja, nu 120. Maar gewoon maximaal van.
regeling snelheid 100, ik gok 140 zijn. Dat hij dat hier niet mag, dat is een tweede natuurlijk. Mag op, bij Wees mag je het wel. Klein stukje. Voor de rest mag die IC blijven volgens mij alleen maar 130. Dus Apeldoorn en Amersfoort wel 140. Nee, Apeldoorn en Amersfoort 140, dacht ik. Max snelheid. En naar Baarn. Weet jij of naar Baarn ook. Baarn is volgens mij 130. Baarn zelf is natuurlijk verlaagde snelheid, maar naar Baarn toe door de poldering. Volgende station is station Holten. Een trein door het Twentse landschap. Nou, is je Twente? Ja, dat is nog wel Twente. Dat einde van Twente. We gaan hier wel meer richting de Veluwe, denk ik. Zonnepanelen in het veld. Ik ben teug aan. Ik ken de fotolocatie. Door de bocht heen. Oh nee. Dit is het van achteren. Snel. Schiet op. Klik. Dat ging echt goed. Rustig richting station Holten. Maar ja, rustig met 130. Soms ook wel eens lekker als je een keertje nergens hoeft te stoppen en gewoon overal lekker op dwars doorheen kan. Gaan racen met je trein. Plots een geel zijn. De koppel op geel. Spam het in de chat, jongens. Nu is het nu.
dus je kans. Even kijken. Volgende zijn is nog geel. Deze niet meer, dus we kunnen even lossen. Goed, dat zijn eigenlijk al 10 gedaan. Zijtje nog steeds geel. Even geen tractie bij. Rustig de rem er weer bij. Ja, heel leuk achter de IC aanrijden. Maar ik zal je eerlijk zeggen, ik had verwacht dat de IC ook gewoon 130 zou rijden. Dus dat is dat Dave er in ieder geval wel doorreed, zeg maar. Zijn. We gaan weer even gas geven. Ik denk niet dat 130. Die kan ik ook iets langzamer laten staan om de trein die we volgen ook de mogelijkheid te geven om weer op ons uit te lopen. Dat is niet zo'n remspelletje. Dat is op zich hartstikke leuk voor de machinist of voor de reizigers op het moment waar ze zijn leeg. Waarom twee loze loks erbij? Dat is vanwege het verhaaltje wat erbij hoort. Wat ik zei, in Duitsland hadden ze één locomotief tegen de Duitse spanning gezet. Dat was niet zo'n succes. Was de lok kapot. Toen hebben ze een andere lok erbij gehaald. Die was ook defect. Dus toen moesten ze nog een lok halen. Die heeft uiteindelijk alle drie de locomotieven richting Amsterdam gesleept. Ja, die locomotieven die moesten daar weg, want ja, die konden niet meer rijden. Eentje sowieso niet, want die moest gecontroleerd worden vanwege de overspanningsbeveiliging. Die was waarschijnlijk gesproken. En de zekering of
wat er ook gaat als je hem tegen de verkeerde sparring zet. Dat moest gecontroleerd worden. Maar de lok rijdt inmiddels al wel weer hoor. De lok rijdt al weer vrolijk rond. Dus ze hebben hem weer gefixt. Dus alle veiligheden hebben hun werk in dat opzicht goed gedaan. Zijn. Rijden duidelijk achter een andere tijd. Ielke, goedenavond, welkom bij de stream. Geel zijn gegaan en mijn ATB die komt niet bij. Of ik heb een ATB-storing of het zijde is net versproken, ik denk het laatste. Oh, dat is irritant, nu weet ik dus niet of ik hem kan optrekken, ja of nee. En omdat ik dat niet weet, is het antwoord dus nee, ik weet het niet. Zijn is nog steeds geel. Hielke, dankjewel voor je tier 1 subscriptie. En welkom bij de club. Nog altijd geel.
graag een drive-by doen op dit moment. Dus op het station, maar helaas gaat het niet. Ik moet opletten. Hier op de hoek zitten zijn. Tot stilstand komen, ja of nee, dat is de vraag. Ik denk dat het antwoord ja is. Nee, het antwoord is nee. We gaan weer optrekken naar 40 km per uur. Zutphen, even beide.
rood? Nee, het is geel. Ja, Reinert, het is soms chattrip, het is wel stil nu in de chat op Twitch. Dus jongens, als je zit te kijken, ook als je op de achtergrond hebt, kom even chatten. Even gezellig, kom op. Eventjes, voor jullie doe ik dit scenario en vervolgens gaat iedereen weg. Ik heb geen gespreksonderwerp meer over. Even kijken, dit dwergseintje, dat is een rottige. Is die rood? Ja, die is rood. Daarom remde ik net ook al wat eerder af. Precies voor deze. Zo. Ja, trouwens. Nou is hij geel. Even lucht op. Screenshotje maken. Remmen lossen. En weer door. Zo direct op het punt van het scenario waar we waarschijnlijk te maken gaan krijgen met een vreemde bug. We zijn er nog niet helemaal achter wat het precies veroorzaakt, maar waarschijnlijk moeten we straks heel even stoppen, even af en aankoppelen en dan kunnen we weer verder. Dat merken jullie zo vanzelf. Stom, want dan verlies ik ineens de controle over mijn locomotief. Eigenlijk is het dan gewoon wachten tot er een ATB-ingreep volgt. Dan kan ik hem af en aan koppelen en dan doet hij het weer. Het is iets met het script, want we zijn er niet helemaal achter wat het probleem is. We hebben wel een idee, maar er wordt nog aandachtig aangesleuteld. Zijn zet op groen gesprongen in plaats van geel. Dus we mogen optrekken naar 130 km per uur. En dan gaan wij richting Zwello. En gewoon lekker laten rollen. Bij RS zou je dus nogmaals niet mogen, hè? Daar moet je blijven remmen tot de 40. Dus dan
voor het comfort om te voorkomen dat er heel veel geremd en opgetrokken en geremd en dan weer opgetrokken. Het rijdt zo steeds naar voren en achter, naar voren en achter. Zo, ja. Hier valt het gelukkig wel mee. Kijk even naar mijn locomotief. Je ziet dat de ATB-lampjes beginnen ineens af en toe te knipperen. Mijn wijzertjes die beginnen af en toe te knipperen. Nogmaals, we zijn er nog niet helemaal over uit wat nou precies het probleem veroorzaakt. Maar zo direct de straat op hol, zo gezegd. En daar kan ik er niks meer mee. En dan moet ik blijven rijden tot hij zichzelf stilzet. Ik hem aan en af en dan wordt hij opnieuw geïnitieerd, opnieuw geladen, wordt alles op de script opnieuw geladen en dan is het goed. Ik ben benieuwd of ik het volhoud. Dus bij het testen was het al aan de gang en ook bij toen ik dit scenario reed op zijn stream. Nu ben ik de controle kwijt. Ik kan nu mijn gashendel niet meer bewegen. Ik kan helemaal niks meer. Kan ik nog remmen? Ja, ik kan remmen, maar dit was een ATB ingreep. Je hoort het belletje van de ATB ook niet meer. Je ziet dat de rode lamp staat nu aan. Ook al staat mijn tractiehendel op nul. Je hoort de locomotief nog steeds gas geven. Ja, je kan nog op de hut rijden, maar ik laat hem even tot stilstand komen. Dan kan ik gewoon rustig Apeldoorn binnenkomen. Ik heb nou toevallig een noodrem te pakken, dus... Je hoort het belletje ook niet meer, kennelijk. Ik kan eigenlijk nog steeds tractie te geven. Grendel, attentie. En dan doet het weer. Dan heb je een probleem. Hop. En dan gaan we weer. Je ziet, het knipper is klaar, het geluid is weer goed. Zoals ik al zei, ik kwam erachter tijdens het testen. En ik dacht eerst dat het aan mezelf had. Toen heeft Rob ook gereden, dat precies hetzelfde probleem. Maar het is ook standaard tussen Apeldoorn en Twello. Dus wat het precies veroorzaakt, zijn we nog niet achter, zei het al. Maar ja. Ga doorrijden richting Apeldoorn, dat is ook meteen de eindbestemming van deze trein. Daar wordt gaan andere machinisten het overnemen van ons. Want de route gaat niet verder. Stilstand komen is dat de trein die voor je rijdt een heel stuk verderop rijdt. Gewoon lekker
de rem te kunnen gassen. Het zou wel leuk zijn als je routes kan samenvoegen. Dat kan. Alleen, het is ingewikkeld. Heel ingewikkeld. Bouwt, dan geef je altijd de startpositie op. En die startpositie, dat is een coördinaat. En dat is de coördinaat, dat kan overal op de wereld zijn. Standaard is 0000000. Dat is ergens onder Afrika. Maar je kan ook gewoon een route aanklikken, bijvoorbeeld Munich naar Augsburg, om even een voorbeeld te noemen. En dan pakt hij de startcoördinaten van die route. Maar alle objecten die je plaatst en alle dingen die je doet, die worden berekend vanaf dat punt in de route, vanaf waar je begonnen bent. Dus zeg maar, dat is het nulpunt van de route. En alles wat erbij hoort, dat wordt berekend, zeg maar, en dat wordt berekend op basis van dat punt. Dus je moet ervoor zorgen dat de routes die je samen wil voegen hetzelfde nulpunt hebben, zeg maar. Als dat niet zo is, dan kan je het in principe niet samenvoegen. Nu zijn er ook weer oplossingen voor, maar laat ik het zo zeggen, dan wordt het heel ingewikkeld. Maar als twee routes dezelfde startposities hebben, dan kan je tiles van die route aan een andere route koppelen, zeg maar. Dat kan, dat is mogelijk, technisch gezien. Dus wat je dan eigenlijk doet is je merge de tracks.bin en je merge de roads.bin en alles. Nou, dat sluit allemaal natuurlijk niet op elkaar aan, want het zit helemaal niet gemerged. Er liggen wel stukken spoor door elkaar heen. En is het nou weer zover? Nou, voor de tweede keer. Gaan we even op de hut rijden, inderdaad. Op de kijkhut, op de F4-hut. Mijn toetsenbord doet het dus op dit moment doet het weer niet. Er zit ergens iets in het spoor hier dat het niet goed zit. Oh Rob, by the way, ik heb een vermoeden. Heuveltjes. Heuveltjes vindt hij niet leuk. Ik denk dat het is. Als je bij als je uit Deventer vertrekt richting Twello, dan ga je over bij die brug een redelijk scherp heuveltje. En hier bij, tussen Twello en Apeldoorn zit er ook weer eentje. Precies daar gaat het ook een keer mis. Trink. Maar goed, je kan dus die tiles kan je samenvoegen en dan zou je een route kunnen samenvoegen met een ander. Maar nogmaals, het is echt heel ingewikkeld en wat ook belangrijk is dat de bouwstijlen van de bouwers hetzelfde zijn. Want als je bijvoorbeeld deze route zou, die zou je kunnen koppelen aan het hart van Nederland bijvoorbeeld. Dan heb je Utrecht-Alpelen. Daar valt dat soms voor te zeggen op zich. Maar dan moet je wel, dan rij je bij Apeldoorn rij je weg. En dan rij je ineens een hele andere route binnen. Moet je dat wel willen, is de vraag. En daarnaast, het is ook ongelooflijk crashgevoelig. Het is ontzettend veel werk, want je moet. Meestal moet je de delen die je aan elkaar wil koppelen, zal je opnieuw moeten bouwen. Dus die tiles. Dus het beste is natuurlijk dat die tiles dan overlappen op een stukje vrije baan. Want dan kan je gewoon, weet je, dan hoef je maar twee sporen aan elkaar te verbinden, een paar seintjes te plaatsen, ben je klaar. Dus lang verhaal kort, kan je een route samenvoegen? Ja, wil je het? Absoluut niet. Dus ga niet in de comments vragen, kan je het hart van Nederland samenvoegen met Noordwest-Nederland? Het antwoord is nee. Ga niet. Kost me namelijk veel te veel tijd en geld en moeite. En waarschijnlijk geven de bouwers toch geen toestemming.
Goedemiddag meester, u bent juist aangekomen in Apeldoorn. Een collega neemt hier de trein van u over voor het vervolg van deze rit. U kunt genieten van een pauze en u klaarmaken voor de volgende rit. Groet van Gekke Ideeën, samenwerking met Koploper Mouw en Dutch Driver. Ik bedank jullie wederom voor het kijken naar een video van Train Simulator. Dankjewel Gekke Ideeën voor het maken van dit scenario. Als je dit scenario zelf wilt downloaden, kijk dan even op dutchsims.nl. Daar kan je dit scenario vinden in de downloadsectie. Onder de route, de Achterhoek en Twentelijn. En dit was deze video van Train Simulator voor deze week. Volg mij op YouTube, volg mij op Twitch als je een keer live mee wil kijken naar mijn Twitch livestreams. En ik zie jullie graag terug bij een volgende video van Train Simulator.